laatste ronde klok van Fjouwen horen hier het podium op in het Oudehuis de Tjerkhof. En ja, het plein staat bom en bomvol. En het is oegrieselijk druk voor alles en elke die tussen de spelers te juichen willen voor dat prachtige seizoen en die weeromkeer in de Eredivisie. Want Henk de Jong en zijn spelers hebben het voor elkaar. Het tweede plak, dat brengt Cambuur dus weer in de Eredivisie. De vorige keer dat Cambuur kampioen was promoveren, koer vanwege de coronamaatregels net echt vierd worden. En dus is de laatste huldiging hier onder de Oudehout al trekje niet alleen. Maar Joert zit het plan. Het plein dus weer groot vol. En zal dat alleen nog maar voller worden als Azen dus hoe ongeveer een jaar de spelers en trainers hier op het podium komen zitten. Ontitiert is de muziek van Ljouwerter artiesten, Frieske artiesten. En om de klok van 4 uur dus een spectaculaire entree van de helden, de Cambuurhelden die de promotie bewerkstelligd hebben. Ontitiert dus muziek. We zullen zien dat we nog een paar spelers voor de camera loeken kennen. En dan om 4 uur dus de spelers op het podium. Onder andere een taspraak van de Wagenmaster. Er staat dus een heel soort te wachtje. Waarvan we echt net eerst alles weten. Er weer nog een paar verrassings. Dat dus in deze extra uitsturing. De huldiging van Cambuur. De komende oren sowieso hier live vanuit het Oudehuis de Tjerkhout. Live vanuit de binnenstad van Ljouwert. Waar dus duizenden fans bij elkaar gaan binnen om de promotie van Cambuur te vieren. Cambuur! Wat? Met z'n allen! You wanna fuck you with the last thing? Yeah. That's all, man.
Yeah. Make some noise! Feel the beat! Zijn er nog hakkers hier? Wat is die aan het kennen? 17! Oh my goodness! Feel the beat! Kom op! Something for your mind. Something for your mind. Strategy, break it down. Yeah. Ladies and gentlemen. Come on! Go! Something for your mind. Jawel, Leeuwarden. Leeuwarden zal altijd een tikkeltje houden. Zo zijn wij. Jullie mogen deze meezingen. Everybody needs a little time away from my man Pasty. Everybody. I love you, bro. Even though it's need a holiday, nobody been solid. Far away. Here we go. Something for your mind. We gaan jullie gek maken. Ik ben er klaar met. Leeuwarden, ben je wakker? Leeuwarden, laat je horen! Leeuwarden! Leeuwarden! Leeuwarden!
zijn er bijna. Ik wil jullie niks te zeggen, jullie kennen allemaal deze tekst. Ook die wat rustig op de kloppers. Jullie hoeven niet meer te houden, hè? Deze is voor jullie allemaal. Wat? Touching hands, easy
van Cambuur, de trainers van Cambuur. Ze binnen eventjes in het gemeentehuis, in het stadhuis van Ljouwert, voordat ze aan het podium opkomen. Jort van der Zanden, ik heb jou even uit dat gemeentehuis getrokken. Hoe is deze dag tot nu toe met die busrit? Jullie zijn hier een kwartiertje geleden aangekomen. Hoe is het tot nu toe? Ja, ik denk dat het iedereen zijn verwachting heeft overtroffen. Ik denk, de weersverwachting die was niet top. En daarmee gingen eigenlijk de verwachtingen voor een hele grote opkomst, in ieder geval op de route. Die vielen daarmee een beetje in het water. Maar ik denk, als je het gezien hebt, de hoeveelheid mensen die langs de kant stonden. En ik denk dat er een hele groep bij het stadion begonnen is en mee heeft gelopen tot hier. Dat is natuurlijk bizar. Natuurlijk weten wij hoe erg het leeft in Leeuwarden en hoe groot de club is. Alleen, ja, dit heeft wel denk ik al onze verwachtingen overtroffen. En dan moeten jullie het podium nog op. Ja, zeker. Ja, ik heb wat beelden voorbij zien komen, maar dan vooral heel mooi de Oldhoven gefilmd. En echte beelden van het grote plein, dat heb ik nog niet voorbij zien komen. Misschien ook wel mooier, hè? Dat je dadelijk de tribunes kan zien en alle mensen ziet in één ogenblik. En dan de verrassing binnen laat komen. En ik hoop dat ze er in grote getalen zijn. En dat wordt denk ik een fantastische ervaring, een fantastische middag. Je hebt gespeeld onder andere bij ADO Den Haag, ook een echte volksclub. Je hebt in Schotland gespeeld. Overtreft deze beleving onder andere die clubs? Ja, ik denk dat promoveren, kijk, dat is maar voor weinig spelers weggelegd. En ik denk ook als je om je heen vraagt, hier bij alle spelers, volgens mij heeft Mark het een keer meegemaakt. En daar blijft het wel een beetje bij. En ook oud-teamgenoten die ik nog geregeld spreek, die ook wel de nodige ervaring hebben in betaald voetbal. Promoveren, dat lukt misschien 1 keer in je carrière als je geluk hebt. En dus voor sommige jongens is het wat vaker weggelegd. Alleen, dit zijn ervaringen, dat maak je als voetballer op ons niveau niet heel vaak mee. En dat koesteren we denk ik enorm. En ik denk het besefmomentje, dat komt over een paar weken als je hier gestaan hebt. En dan denkt van zo, dit pak je maar even mee en dit pakken ze hier nooit meer af. Heb je überhaupt een voorstelling kunnen maken van wat jullie straks te wachten staat met dat volle plein? Nou, volgens mij heeft Henk ons wel redelijk voorbereid op. Die heeft het, dat is een van de gelukkigen die het wat vaker mee heeft gemaakt. En al wat beelden laten zien, zo op die telefoon. Natuurlijk hebben we op het scherm nog wat beelden gezien van de afgelopen jaren. Maar ik denk, hoe het eruit ziet en zo, dat geloof ik allemaal wel. Dat zie je allemaal wel. Maar het gevoel wat je hebt als je daar staat, dat is niet te evenaren. Zakelijk nog even, want we hebben ook al wat beelden gezien van de busrit. Onder andere hier op de schermen. En daar was te zien dat jij in 1 keer lag in die bus. Wat gebeurde daar? Kijk, ik wil het weer niet de schuld geven, maar door de regen is het de leren bekleding, dat wordt een beetje nat en dat wordt ook een beetje glad. En ik wil ook niet de schuld in de schoenen schuiven van de chauffeur, maar het was een beetje een haperige tocht. En uiteindelijk een beetje remmen en een beetje gas geven. En voordat je het wist lag ik op de grond. En ik dacht dat ik goed weg was gekomen. Maar ik keek schuin naar boven en ik zag die camera met die lampen precies op mij gericht. En toen hoorde ik een paar minuten later van, dit is live bij de Oldhoven te zien. Toen dacht ik, hopen dat er een heleboel weg hebben gekeken. Maar uiteindelijk moet ik morgen even bij de fysio controleren of het er allemaal nog op zit. De krantenkoppen van Jort van der Zanden mist. Seizoenstart Eredivisie, die hoeven nog niet te tikken dus? Nee, stand-by kun je ze wel hebben. Alleen, ik verwacht niks ernstigs. Nee, het is allemaal een klein tikkie. Alleen, het is meer voor lul staan dan dat het echt de grote gevolgen gaat hebben. Hoop ik in ieder geval. Ik zou zeggen, geniet ervan straks, want jullie gaan het podium op. Heb je enig idee wat er gaat gebeuren? Ik zie daar ook iemand hier vallen zo in mijn linkerhoek, dus ik was niet de enige gelukkig. Ik laat het een beetje op me afkomen en ik verwacht gekkenhuis. En zo te horen gaat het al goed los en dan kan het een hele mooie en lange middag worden. Geniet ervan. Dankjewel. Ze zijn toch voor iedereen, geniet van het leven. Ook al duurt het maar even. Ben je niet gelukkig? Heb je soms verdriet? Nou, dat kunnen we het allemaal van vieren. Kijk dan naar de zon en zing dit lied. W aan het horen. 1, 2, 3 jaar.
Die jongens, bedankt allemaal. Hey. Laat je horen! Kroegtijgers! Yo. Wat verdomme! Leeuwarden! Leeuwarden! Dames en heren, we zijn hier vandaag om afscheid te nemen van vrijdagavond voetbal. Cambuur promoveert, laat je horen! Wij zijn de Kroegtijgers en we gaan een kwartier lang meezingen, springen, gek doen. Leeuwarden, 1 handje in de lucht! Ik geen vogels of fluiten ga ik. Klein beetje meezingen. We gaan op bijen vandoor. Ontario. Er is geen vuiltje aan de lucht, geen gezeur en geen gezicht. Ontario. De vrijdagavond is berucht, dus ik ben reeds gevlucht. Op de straat op in zoek naar gezelligheid. Ga voor wilde verhalen, mijn vrienden betalen. Op weg naar de sfeer die me zo verleidt. We blijven met z'n allen, deze plek is als ik kom. Hier het ritme van de glaas klinkt als muziek. In We gaan met z'n allen handjes in de lucht en we zingen. ik geen vogels of fluiten, ga ik niet naar buiten. We gaan op bijen vandoor. Ontario. Er is geen vuiltje aan de lucht, geen gezeur en geen gezicht. Ontario. Jocko, ga met je actie in de taxi. Oh. Dames en heren, het is 3 mei. En speciaal voor vandaag hebben wij plaats gemaakt. Die kennen we allemaal. Algemeen directeur Art de Graaf. Het is een beetje stilte voor de storm in, want de spelers, trainers zullen aan het podium opkomen. Wat is dit voor jou, voor de club Cambuur? Ja, dit zijn unieke dagen. Zo vaak maak je dit niet mee als club, als speler, als directeur. Dat er zoveel mensen op de been komen op een zondagmiddag om voor jouw club, voor jouw ploeg iets te huldigen, zeg maar. Dat is fantastisch. Hast wat mij kregen, want ja, door is hier de hele middag wat groen. Hast wat mij kregen echt van de busrit? Nou, ik zag op het grote scherm de livebeelden vanaf de bus. Ik was hier, dus natuurlijk overleg met de Vierhoek en hoe gaat het allemaal. Dus er moeten ook mensen van de club hier zijn. En ondertussendoor probeer je allemaal zoveel mogelijk sfeer op te snuiven. En het zal ook heel veel filmpjes terugkijken zijn, want je mist natuurlijk ook een hoop. Maar nogmaals, zei ik net ook, het gaat om de jongens. En zij moeten er vandaag vooral van genieten. Door wie is er tredje Nierlien echt bij, doet Cambuur je huldige waard in 2003 naar de titel. Binder grutte verschil mij toen. Ja, ik moet zeggen, dat is al lang geleden. Er stond het podium aan die kant, maar er waren minstens zoveel mensen als nu. Ik denk dat we er nu wat bewuster van kunnen genieten. Want toen was het vrijdag kampioen, maandag huldigen. Het overkwam ons allemaal. Ja, nu weet je wat er gaat gebeuren en hier leef je naartoe. Dus ik denk dat dat vooral de bewustwording, zeker voor mensen die het eerder meegemaakt hebben, ja, dat dat wel het grote verschil is. Ja, verleden weekend de laatste wedstrijd, Grut Oorskiën natuurlijk. Dan zou je ze kennen, een week later is dat net wat mosterd naar het miel. Maar ja, als dit podium just, totaal net. Nee, zeker niet. Je moet een moment plannen. En er was nog een titelrace gaande en dan is dit gewoon het meest logische moment. En volgens mij bewijst de opkomst hier dat dat zeker geen mosterd naar de maaltijd is. Is het voor een algemeen directeur de zijste krijgt op best een heel druk met oorlezen, met oording. Is er nog tijd om te genieten? Of? Dat ga ik zo wel doen. Ik heb stiekem een paar biertjes gehad tussendoor, maar nog wel zo beheerst dat ik nog wat overlegjes kan voeren. Maar zometeen gaan we er gewoon van genieten. En dat moeten de mensen vooral doen, dat moeten de spelers doen, dat moet Henk doen. Ja, het is een geweldige middag. Hoe bijzonder is het voor jou, het jaar van die Oorski, het seizoen van die Oorski als algemeen directeur en dan hier nog steen onder de orde houden? Ja, en dan hangt mijn portret daar onder Henk. Wat mij betreft veel te veel eer, maar het is wel een hoogtepunt, moet ik zeggen, letterlijk en figuurlijk zo hoog dat je je eigen kop daar ziet hangen. Had voor mij totaal niet gehoeven, maar ik vind het, waardeer het zeer.
Alleen vandaag gaat het echt om spelers en om trainers en hun prestatie. Maar hoe is het voor jij als algemeen directeur, als echte Cambuurman, ondertussen de langstzittende directeur in het betellen voetbal, om dit in die laatste maand nog mee te maken? Ja, dat is een droom, dat is fantastisch. Als het seizoen begint, dan denk ik, wat zou dat zijn als we dat weer een keer kunnen meemaken. En dat is dan gewoon nu al binnen een jaar weer gerealiseerd. Ja, dat is geweldig. En zeker bij die vorige kampioenschap was het coronatijd, konden we niet met z'n allen het zo groot vieren. Dus dan moeten we nu dubbel en dwars doen en daarvan genieten. Geweldig. Gaat het idee nog een minuut als 4 zien en dan gaat elke keer richting het podium? Hast je een idee van wat er te gebeuren is? Nou, ik denk dat ik wel een idee heb. Nee, de burgemeester zal daar het woord voeren. Ik denk dat Henk het woord voert, Mark Diemers en vooral heel veel zingen, springen en feesten. Dat zal het zijn. Neem die tiert, hè, om wel even te genieten. Ja, dat ga ik zeker doen. Ik zal het onthouden, deze woorden. Dankjewel. Ja, mooi. We gaan gewoon uitgekomen. We hebben eerst van de kroeg naar Leeuwarden! We staan hier, hebben allemaal vrienden, familie, familie, even wijzen in de lucht. En dan zeggen wij, you friends, you. En ook hier aan de zijkant één handje, één wijsje, jullie. Dames en heren, voor de mensen die een biertje in de lucht hebben. Even die glaasjes in de lucht. Cambuur promoveert! Dus doen we samen, sla het vast maar aan, dus doen we samen, niet alleen. Er is genoeg voor iedereen, dus doen we samen, sla het vast maar aan, dus doen we samen, niet alleen. Yo-ho! Wat zullen we drinken dan? Dames en heren, champagne! Volgend jaar Eredivisie! Dames en heren, dit is het rustmomentje. Speciaal voor alle dames, je mag je kont bewegen. Zometeen gaan we nog even gas geven. Kroegdames hier, zometeen de man of Madness, Strategy. En natuurlijk die mannen die ervoor zorgen dat wij hier met z'n allen zijn. Cambuur Leeuwarden! En niet alleen. Wat zullen we drinken, 7 dagen lang, wat zullen we drinken, wat een dorst. Wat zullen we drinken, 7 dagen lang, wat zullen we drinken, wat een dorst. Maar even aan, zullen we wat sneller gaan? Ja! En niet alleen. Oh boy! Een vuist in de lucht. Leeuwarden! Dames en heren, het was kort maar krachtig. Eén keer applausje voor je fucking zelf. En nog één keer een applausje voor de man, de myth, de legend, Strategy. Yo, Strategy heeft een nummer gemaakt speciaal voor jullie. En ik vind dat verdient wel even jullie aandacht. Ik wil al die handen in de lucht zien. Allemaal voor Strategy. Komt-ie dan! We hebben alles gezien, maar we zijn nooit gestopt met geloven.
zie het viel. Geel-blauw door de nacht. Leeuwarden geeft ons kracht. Elke straat die je zingt, weet precies hoe dit klinkt. Van Cambuurplein tot stad. Iedereen die dit had. Dromen vielen soms stuk, maar we pakten het terug. Leeuwarden! Cambuur gaat weer mee. Leeuwarden staat op. Geel-blauw in de lucht. En we gaan naar de top, top, top. Ik zag tranen op de tribune. Ik zag hoop in de nacht. Leeuwarden bleef zingen, ook zonder die kracht. We waren kapot soms, maar nooit echt alleen. Want Leeuwarden stond daar, altijd om ons heen. Van vader op zoon, van vriend naar vriend, dit is niet zomaar voetbal. Dit is wat ons verbindt. We zijn gevallen in Leeuwarden. Leeuwarden, laat die handen zien! Handen! Maar we stonden weer op. Handen! Altijd samen. Handjes! Schreeuwen door de stad. Cambuur, kijk wat we bereikt hebben. Wat geel-blauw, geel-blauw. Voel de trots, voel de pijn. Leeuwarden leeft en dit zal voor altijd zo zijn. Wij zijn thuis. Jongens, mogen Svennetje en ik met jullie even de groepsfoto doen? Als jullie met z'n allen even die handen in de lucht gooien. Allemaal even, want wij zijn trots dat we dit voor Leeuwarden mogen doen. Gooi die handen in de lucht! Allemaal! Ja, la la la! Cambuur! Ja, la la! Svennetje, Svennetje, Svennetje. Svennetje, Svennetje, Svennetje. Jongens, het was spannend nou. Onze Oldhoven gaat zijn klokken zo slaan. Bijzonder goedenavond vanuit het Cambuurstadion. En het zou nog kunnen ook hier van Utrecht 4-3. Cambuur op 2-0, 14 minuten voortijd. Ongelofelijke sensatie. Douini gaat het helemaal zelf doen. Tiga Douini en dat is de 2-0 dan uiteindelijk voor Cambuur. 13 jaar terug op het hoogste niveau in Nederland. Die bal die vliegt erin via
het Bartoon. Wat een weergaloos doelpunt van Robert Muren. Voor de allerlaatste keer in dit stadion dat bijna 90 jaar oud is. Diemers. En geweldig. Vandaag moet het te doen en hij doet het! Ze riepen al schieten. En van dichtbij. Oh, wat een mooie omhaal van Kian Visser. Ja jongens, fijn dat jullie hier op het podium staan. Mag ik jullie vragen om een klein stapje naar achteren te doen? Want we gaan jullie één voor één allemaal de shine geven die jullie verdiend hebben natuurlijk. Hebben jullie er zin in allemaal? Kom hier, hebben jullie er zin in, laat je horen! Yo, jongens, welkom op het podium. Bedankt voor de geweldige prestatie die jullie afgelopen jaar hebben gedaan. En ik denk dat Leeuwarden trots op jullie is. Leeuwarden, laat je horen! Oh ja? Jongens! Hallo allemaal, jongens! How you guys doing? You ready? Put your hands up! Yo, luister, even voor jullie en ook even voor jullie jongens. For you guys too. We have another singer. Who has a great song. Leeuwarden, hooligan, Leeuwarden, hooligan, Leeuwarden, hooligan, Leeuwarden, hooligan, Leeuwarden, hooligan, hooligan. Leeuwarden, luister. We hebben een verrassing voor de selectie hier. En jullie kennen hem allemaal fucking not. Laat je horen voor mijn grote neef. Laat je horen voor Ricky. Heb je die handen? Onze club.
maar voor je gaat. Voor deze club sta je altijd weer paraat. We steunen geel, we steunen blauw. Dat zijn de kleuren waar ik zoveel van hou. Oh ja, wij zijn trots op wie we zijn. Onze trotse mede krijgen ze niet klein. We zijn gestemd op Goede Wil. En ik heet hier welkom, jawel, want dit is onze club. Oh Leeuwarden, de Emmy-Zuid. Dit is de club waar het allemaal om draait. Heel en blauw, als zit in mijn bloed. Dit is de club waar je het allemaal voor doet. Oh Leeuwarden, de Emmy-Zuid. Dit is de club waar het allemaal om draait. Heel en blauw, zit in mijn bloed. Dit is de club waar je het allemaal voor doet. Bij verlies of rammeloos. Ja, Henk die jong die gaat voor niemand aan de kant. Denk eens vandaag voor wat je doet. Oh ja, het strijden dat zit nog in het bloed. Oh, dus denk erom, we stoppen niet. Dus van verliezen hebben wij geen verdriet. We knokken door, ja, en we blijven staan op in al die Leeuwarders. Daar gaan we. Oh, Leeuwarden, de Emmy-Zuid. Dit is de club waar het allemaal om draait. Geel en blauw, zit in mijn bloed. Dit is de club waar het allemaal voor doet. Oh, Patrick Meijer ook. Ja. Dit is de club waar het allemaal om draait. Geel en blauw, zit in mijn bloed. Mijn dieren zeggen een beetje bewegen. Oh, Leeuwarden, de Emmy-Zuid. Dit is de club waar het allemaal om draait. Geel en blauw, zit in mijn bloed. Dit is de club waar je het allemaal voor doet. Oh, Leeuwarden, de Emmy-Zuid. Dit is de club waar het allemaal om draait. Geel en blauw, zit in mijn bloed. Dit is de club. Leeuwarden, ik hou van jullie allemaal. Kom op. Dankjewel. Waar is Ruben? Yo! Hij doet het? Oh, hij doet het. Ga jij weer lekker met ons meedoen? Kom je lekker bij mij aan. Kom. Jongens, laat jij horen voor Ricky! Ricky! Hey maat, leuk dat je er bent. Als jij het nou even voor me overneemt, dan kan ik ook even naar Polen doen. Dat is lekker toch? Jongens! Interessant! Mag ik jullie even vragen voor de burgemeester? Om een klein stukje terug. Kampioen! Kijk, ik heb begrepen dat de burgemeester in aantocht is. Ho, wacht even jongens. Harry Kellen. Wacht even, luister. Rustig. Ik snap hem. Hey, wacht even. Rustig. Jongens. Hey, even kappen. Jongens, even serieus. Wij zijn Leeuwarden. Wacht even, wij zijn Leeuwarden. We laten ons niet gek maken, ik begrijp je. Maar wij gedragen ons als Leeuwarders. Dus bij deze, de burgemeester! Rustig, kom. Wat geweldig dat jullie met z'n Rustig, boys. naar de Oldenhoofde Kerkhof zijn gekomen. Vandaag vieren wij de promotie van de beste club van de wereld, SC Cambuur. En dat is een team wat er staat. Een team dat gaat promoveren. En ik zeg namens alle Leeuwarders de laatste promotie, want vanaf nu blijven jullie in de eredivisie. En omdat het zo'n ontzettend mooie prestatie is, mag ik iets overhandigen
iets overhandigen aan de aanvoerder Mark Diemers. Mark, kom jij even naar voren. Want namens de burgemeester en wethouders mag ik aan jou geven. Dus voor het hele team, voor het team en de staf, de sportpenning van de gemeente Leeuwarden. Gefeliciteerd. En er hoort een oorkonde bij. Maar ik ben er nog niet. Want hiernaast mij staat een coach. Maar niet zomaar een coach. Een topcoach. Henk de Jong. Henk, ik ga ook wat dingen tegen jou zeggen. Want jij hebt de voetballers tot ongekende prestatie gebracht. 3 keer gepromoveerd. 1 keer had je kunnen promoveren, maar was het corona. Dus je hebt hoogtepunten gekend en dieptepunten. Maar nu sta je daar. En niet alleen als coach, maar voor de hele gemeente ben je de grote verbinder. En ik ga namens de gemeenteraad van Leeuwarden en ik denk namens alle mensen hier jou iets aanbieden. Een eer die bijna niemand krijgt. Henk de Jong wordt ereburger van Leeuwarden. Henk de Jong, olé olé. Henk de Jong, olé olé. Henk de Jong, olé olé. Ja. Oké, nou. Dat is speciaal. Laat ik het zo maar even zeggen. Onze eigen Henk de Jong, ereburger van de stad. Laat horen voor Henk! Mooi. Dan kan ik nou eigenlijk even die dingen doen die ik eigenlijk al moest doen. Maar zonder die gekkigheid kon het niet. Luister, er zijn een hoop mensen achter de schermen die ook hun best doen. Ik wil even een extra applaus voor de stille krachten die dit allemaal hebben mogelijk gemaakt. Laat je horen, Richard Hamstra, Femke ten Pas, Evelien van den Berg, Natasja Priem, Jannes Hornstra, Paukie Wiersma, Kees Wallace, Micha Metz, Jochem van Brummelen en Dirk Steensma. Jazeker. En we gaan ook door met de mensen die dagelijks werken met de selectie. En daarbij wezenlijke bijdrage hebben geleverd aan dit succes. Met grote dank aan Nicky Boonstra, Daan Gissinga, Niels Dissel, Harvey Bishop, Kevin Koster, Antje Tardy, Michael Kieftenbel, Kelly Balassando en Paul Jansen. Ja jongens, en dan komen we nou bij het echte werk. En nou krijgen jullie allemaal je shine dadelijk. Het wordt tijd om die zilveren scherm te tonen. Ja. Ik heb nog een lijstje, jongens. Als ik hem nou even heel snel doorheen ram, kunnen we daarna allemaal naar de tering en helemaal live hier. Goed idee, toch of niet? Let's go! Luister! Het wordt tijd om de zilveren schild te tonen en de assistenten van Henk de Jong naar voren te roepen. We beginnen met de man die zich heeft ontfermd over onze keepers. En niet te vergeten de standaard situaties. Graag een groot applaus, Timo Plantel! Lekker man, lekker. De volgende die ik ook ga aankondigen, begon als trainer binnen onze jeugdopleiding. En VS en Cambuur onder 21 mag ook hij zich als assistent trainer promovendus noemen. Laat je horen, Rick Rijtsma! En de volgende man die ik ook mag aankondigen, heeft een enorme staat van dienst. Zowel als speler en trainer. Dat bracht hem afgelopen zomer naar Leeuwarden. Als assistent trainer leverde hij dit seizoen een hele belangrijke
belangrijke draaidagen. Laat je horen, Edwin de Graaf! Ja, lekker. Maar er zijn natuurlijk nog veel meer die even benoemd moeten worden. We gaan door met de spelers die dit seizoen in actie zijn gekomen in ons mooi geel-blauw. Als eerste mag een echte Leeuwarder naar voren komen. Hij maakte dit seizoen zijn debuut en speelde 2 wedstrijden. Daniela Loek! Ja, la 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 la. Ja, ook de volgende speler maakte dit seizoen zijn officiële debuut. Graag jullie handen bij elkaar en op elkaar voor Wiebe van der Heijden! Lekker man. Laat die liefde, blijf die liefde laten komen hè, naar het podium. Dat hebben die jongens verdiend. De volgende speler. Bij zijn debuut in het Kooistadion torende hij boven iedereen uit en kopt alles weg. Laat je horen, Jelte Priem! Jelte gaat de Willem 2! Jelte gaat de Willem 2! Zou we snel de volgende noemen, hè? Hij maakte onlangs in de bossen lang verwachte profdebuut. Kom naar voren, Siebrand Veldhuis! De volgende speler. Voor de winterstop speelde hij 7 wedstrijden van 6 als basisspeler. En ook hij verdient een groot applaus. Jochem Nap! Ja, dat ken allemaal best, maar het is wel het verkeerde gele blauw, dat snap je wel, hè? We gaan door met onze reservekeeper, die inmiddels ook een profcontract heeft gekregen. Van harte gefeliciteerd, Matthijs Kallisvoort! En we blijven gewoon nog even bij de doelman. De volgende speler is ook een doelman. En hij mocht in de KNVB-beker onder de lat staan. Laat je horen, Jasper Meister! Dit is ook een speciaal. 16 wedstrijden voor onze club. 1 assist. En elke dag keihard werken. Een groot applaus. Dia Jermoumi! Jazeker, we gaan door met de speler die dit seizoen een absolute doorbraak beleefde. En in 9 wedstrijden die hij mocht spelen, liet hij zien dat we nog heel veel van hem gaan horen en genieten. Hij is op de weg terug van een blessure en nu is hij hier om feest te vieren. Kom er maar in, Dan Visser! Jazeker, en we zijn nog niet klaar. We gaan verder met nog een publiekslieveling. Als we iets moesten forceren of juist moesten tegenhouden, kwam hij er vaak in. Graag een groot applaus. Wiebe Koerstra! Houd het vast, hè, die energie. Hij speelde vaak als verdediger. Soms op het middenveld en maakte misschien wel het mooiste doelpunt van het seizoen. Ik heb het over Jorn Berghout!
Ja, en de volgende speler die ik mag aankondigen vind ik toch wel mooi. Als ik zeg Wielerpolen. Als ik zeg Wielerpolen. Make some noise, Donny Jonker! Altijd gezellig in de Wielerpolen, ja toch? De volgende speler kwam in de winterstop over vanuit Frankrijk. Kwam 11 keer in actie. Laat je horen, Eden Afkaku! De volgende speler. Zijn basisdebuut was er een om nooit te vergeten. Hij scoorde maar liefst 2 keer in een promotiewedstrijd tegen hem. En daarbij was hij goud waard. Stap maar naar voren. Fabian 12! De volgende speler is ook wat je noemt een echte publiekslieveling en dat is hij niet voor niks. Met zijn enorme drijf en loopvermogen veroverde hij dit seizoen de geel-blauwe harten. Laat je horen voor Bram Maasman! Afkomstig uit onze eigen jeugdopleiding en daar word je altijd blij van. En met 5 doelpunten, 2 assists toonde hij zijn klasse. Hier is Ivan Henstra! Ivan is een superboer! Ivan is een superboer! Ivan is een superboer! Op het middenveld, in de spits, of waar het team hem ook maar nodig had. Hij stond er altijd. Leeuwarden, zijn jullie klaar voor de Tony? Zijn jullie klaar voor de Tony? Tony Rolken! Ook de volgende speler verdient heel veel respect. Het is een jongen die nooit opgeeft en altijd blijft gaan als zijn favoriete rechterkant. Met zijn stop-and-go creëerde hij veel kansen dit seizoen. Voor onze rechtsback, Rick Mulder! We gaan door met de man die zichzelf altijd weer terugknokt in het elftal en heel belangrijk is voor de balans. Een groot applaus voor onze reserve-aanvoerder. Hier is Nicky Sauer! Al 2 jaar is hij de onbetwiste nummer 1 onder de lat. En dit seizoen hield hij het liefst 11 keer de 0. Laat je horen voor Thijs Jansen! De volgende speler die ik hier naar voren mag roepen, ook een echte Leeuwarder. Ik zat met zijn vader op school, maar dat tezijde. Begon als proefspeler, verdiende contract en maakte zijn droom waar door met een omhaal van Noord te scoren. Als echte Leeuwarder heeft hij deze promotie voor hem extra betekenis. Laat je horen, Kian Visser! Kian Visser!
Daar komt hij. Hij staat niet vaak in de spotlights en dat is best wel onterecht. Dit seizoen speelde hij 35 wedstrijden. En hij was zowel aanvallend als verdedigend ontzettend belangrijk. This is your moment, Thomas Galvez! Nog een topper die ik naar voren mag halen. En hij is het toonbeeld van gasgeven. Hij is onvermoeibaar en maakt niet alleen zijn tegenstanders, maar soms ook de arbitrage gek. Geef het damer het applaus. Remco Balk! Remco is de Leeuwarder! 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 Lekker jongens, lekker. We zijn er bijna, dus die paar drankjes staan voor jullie klaar zo meteen. Maar ik ram er even doorheen, want ik snap het. Hij kwam in de zomer over vanuit Scotland. Hij maakte dit seizoen een speel. Veel belangrijk. Remco Balk! Wat ik al zei, de volgende speler kwam over deze zomer vanuit Schotland. Hij maakte dit seizoen als spits veel belangrijke doelpunten. Volgend seizoen speelt hij voor het eerst in de Eredivisie. En daarbij komt ook voor hem een droom in vervulling. Laat je horen, Jort van der Sande! We gaan door met het talent van het seizoen in de keukenkampioen-divisie. Seizoen 2025-2026. Hij is met 12 doelpunten ook nog eens onze topscorer van het seizoen. Merci beaucoup mon frère. Laat horen, Hichem Ferrer! Hichem Ferrer! Hichem Ferrer! Ja, lekker man. Oké dan. Afgelopen. Lekker man, lekker. Oké, de volgende speler, ook heel erg speciaal. Want afgelopen zomer wist niemand nog wie hij was. Hij kwam over van het tweede team van Anderlecht. Inmiddels is hij wereldkampioen met Marokko onder de 20. Opgeroepen voor het A-team van Marokko. Maar bovenal onze rots in de branding. Laat je horen, Ismaël! Goal! Lekker. De volgende speler. Hij groeide binnen no time uit tot een ware publiekslieveling en was een belangrijke schakel in het hart van de defensie. Hij gaat gelukkig volgend seizoen met ons mee naar de Eredivisie. Laat je horen, Jamal Amova! Amova!
mova, mova. Ja. Ja, ja. Jongens. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Lekker jongens. Ik heb nog 2 namen te gaan en daarna gaan we knallen als een mannen. Jullie weten hoe het gaat. We hebben nog 1 iemand te gaan van de selectie en dat is niet toevallig de man met de aanvoerdersband. Geboren en getogen in Leeuwarden. Rots in de branding. Mark Diemen! Je moet gewoon verlengen, je weet het helemaal. Hoppa, helemaal aan de stijl. Speed voor Mark! Speed! Lieve mensen, fantastisch dat jullie er vandaag allemaal zijn. In weer en wind. Het hele seizoen uit de thuiswedstrijden waren jullie er. Ik heb hier 13 jaar geleden gestaan, maar dit is nog veel fucking mooier, man! Mark die moet verlengen. Mark die moet verlengen. Mark die moet verlengen. Mark die moet verlengen. Ja, lekker jongens. En ik ben het er helemaal mee eens. Als je een echte Leeuwarden bent, dan hoor je bij Cambuur en die man moet gewoon verlengen. Zo simpel is het. Gas geven! Oké, jongens. Oh, Cambuur te zijn. Volgend jaar gaan we weer. Hoe ver lopen. Hey. Oh, wat is het toch uit. Oh, Cambuur te zijn. Volgend jaar gaan we weer. Hoe ver lopen. Hey. Oh, wat is het toch uit. Oh, Cambuur. Ja jongens, ben ik nog iemand vergeten of niet? Ben ik nog iemand vergeten of niet? Ben ik nog iemand Oh, wacht even. Als ik zeg rots in de branding. Boegbeeld van de club. En voornamelijk ontzettend blij, ondanks dat hij volgend jaar niet op de bank zit, dat hij altijd alles verbonden blijft.
woordje van de trainer, dat horen we graag toch? Nou, kunnen we een beetje zien, ja? Hey, lieve mensen, allereerst dit seizoen, echt namens mijn staf, mijn fantastische spelergroep, alle medewerkers, vrijwilligers, moeten wij jullie danken voor een ongelooflijke steun, anders was dit nooit gelukt. Nooit. Ook niet die 10 wedstrijden in 1 maand. Gas geven. Gas geven. Oké. Juist. Wij zijn kampioen, kampioen Leeuwarden. Wij zijn kampioen, kampioen Leeuwarden. Wij zijn kampioen, kampioen Leeuwarden. Wij zijn kampioen. En dit is even heel serieus. Even serieus vandaag. We krijgen een nieuwe trainer. En wij zijn wel wat gewend bij Cambuur. We gaan ook een keer 3 keer op rij verliezen. Hè? En dan staan we met z'n allen achter die nieuwe trainer. Dus laten we dat afspreken. En dan gaat alles lukken. Dan gaat alles lukken. En het laatste, dat is even namens mijn familie en mezelf. 16 jaar mag ik nu bij jullie zijn. Ik wil jullie danken voor al die jaren. Ik ben er niet weg hoor, 4 jaar nog blijven. Al die jaren steun. En ik heb nooit wat gezegd, ik heb nooit wat gezongen, maar we beginnen achteraan en iedereen doet mee. En wie niet spreekt, wie niet spreekt, nu is een boer. Achteraan, hey! We love you, Enki. We do. We love you, Enki. We do. Oh, Enki, we love you. We love you, Enki. We do. Opa, that's all. Hey, hey, hey. I can't begin to know it, but then I know it's flowing through. Laat je horen voor jullie selectie en 10! De volgende artiest die ik wil aankondigen, die gaat een speciaal nummer voor jullie zingen.
Laat je horen! Arnold de Jong! Nou, jullie nemen er maar even bij, jongens, hè? Op een avond in november zwierf ik eenzaam door de stad. Het was weer koud, het spoelde ze en ik voelde mij ernaar. Ik bouwde zelfs van Leeuwarden en ik dacht, kom ik verhuis. Wat hoorde ik het carillon, toen wist ik, hier hoor ik thuis. Nee hoor, laat je horen. Jamal Amova, hoe is dit? Ik zei vanochtend nog tegen mijn vriendin van, ja, vanwege het weer weet ik niet of het vol zou lopen. En ik denk dat ik vandaag rustig ga doen, maar dit is prachtig. Dit is echt prachtig. Echt prachtig. Je had dit niet verwacht? Nee, ver boven mijn verwachting uit. Omdat het ook zo lang heeft geduurd, dus ik dacht, ja, misschien hebben mensen er geen zin in, maar kijk eens om je heen. Prachtig. Remmers! Ja, prachtig. Die busrit, dat is natuurlijk al fantastisch, maar hoe is dit op het podium voor 10.000, 15.000 man? Ja, echt mooi. Serieus mooi. Ik ben iedereen dankbaar, net zoals de trainer ook zei. Zijn we sowieso, alle supporters, iedereen eromheen dankbaar, want we hebben dit met z'n allen gedaan. En ja, dat zij gewoon met z'n allen zijn gekomen, ondanks het weer. Prachtig, echt. Ik kan het niet anders verwoorden. Ik heb jou ook zien shinen daar net op dat podium. Want ja, er is een liedje voor jou en we hebben het eerder dit seizoen er eens over gehad. Oh, er komt een nieuwe bevoorrading qua drinken. Maar jij zei ja, als we kampioen worden, promoveren, dan doe ik hem misschien. Nou, je hebt hem gedaan, hè? Wil je hem voor de camera nog even doen? Het gaat je weer niet lukken, want ik heb geen stem open. Maar... I like a wofa wofa, I like a wofa wofa, I like a wofa wofa, I like a wofa. Ja, ik ben de supporter super dankbaar voor dit mooie nummer. En ik had dit vandaag niet verwacht. Maar ja, prachtig. Ik had niet verwacht dat ik zo lang mijn moment zou krijgen. Maar naar ieder, naar de trainer, naar de staf, naar de spelers. En ieder bedankt. Iedereen weet wat voor jaar ik heb gehad en ik ben iedereen dankbaar daarvoor. Mijn familie, mijn gezin als eerste. Ik ben er ieder dankbaar. Echt, God dankbaar. Dank jullie wel. Ik ga plassen. Hey, en ieder, blijf kijken. Feest is nog niet voorbij. Zonder hen kan ik niet leven. Al is het soms wel wat apart. Nou nog één keer, ik wil jullie wel horen. Dit is mijn eigen kleine stad. Hier voel ik mij al jaren thuis. De breeze toen het kerkenpaasje, dan over het stadhuis. Ook alle mensen die hier wonen, sluit ik al jaren in mijn hart. Zonder hen kan ik niet leven, al is er soms wel wat apart. Al is er soms wel wat apart. Een huldiging op het Oudehuis, het Tjerkhof. Hoe is dat voor een echte Leeuwarder als Tony Jonker? Dat is natuurlijk hartstikke prachtig, toch? Alle mensen zijn voor ons gekomen. Ik ben als Leeuwarder hier nog extra. Het is echt prachtig. Het is echt prachtig. Het is prachtig, prachtig. Hast er geen woorden voor? Wat zeg je? Je hebt er geen woorden voor? Nee, ik heb er geen woorden voor. Het is hartstikke druk hier en we zijn met ons team hier. We hebben het samen bereikt en het is prachtig. Maar ja, jij werd nog even extra in het zonnetje gezet. Tony van de Wielenpolen. Hoe mooi is dat helemaal als je beseft ja, dat je volgend seizoen geen Cambuurspeler meer bent? Ja, het is hartstikke mooi. Ik ben goed met alle jongens die met Cambuur toedragen. De kern ook. En ja, ze hebben gewoon een steun toe en het is hartstikke mooi. Is dit de mooiste afsluiting die je kon wensen van je Cambuurperiode? Ja, denk ik wel. Mooier kan het niet, toch? Denk het niet. Mooier kan het niet. Nee, want dit ga je nooit vergeten, toch? Zeker niet. Echt top. Kun je al, heb je al nieuws over volgend seizoen? Ja, er lopen wat gesprekken, maar ik weet het nog niet. Dus ik kan ook niks zeggen. Maar het komt wel goed. Dan horen we het. Kom maar goed. Ja, je moet met dit Leeuwarden nummer natuurlijk als een gek naar voren. Sorry, nog één keer. Wat zei je? Met dit nummer, Genot, dit echte Leeuwarden nummer, moet je als een gek naar voren. Top. Geniet ervan. Waar ik mijn eerste liefde had, dat is de stad waar ik wil wonen.
De frisse buurt met als die mooie woordjes. De nieuwe stad met mooie winkels en terras. En op de wijze dat ik die stadje en hier wel eens vooral niet wat. Hier winnen mensen die op straten dan een beetje zingen. Klonken, nou ook al 50 jaar. En Henk die tussen met zijn wel een beetje bewegen. Nou, kom op. Met al over heel op wie gaan we een beetje bewegen. Daar gaan we weer, ja. You know. Hartstikke leuk, ja, dit is. Nou, kom op, heel lang, daar gaan we. You know. Als de kracht er weer KFC. Kom op. You know. Ismail Bahouf, can you describe your feeling at this moment? It's a good feeling. We enjoy all together and this is most important. Is this the best end of the season? What? Is this the best way to end the season? Yeah, for sure. With all the supporters, with the whole team, with the staff, with all the people in Cambuur. Yeah, it's good. It's incredible. You've had a celebration with Morocco under 20 with 200,000-300,000 of people. How is that if you compare it with this? When you are in with the supporter, you don't count how much people. Now is also crazy. We're gonna enjoy all together and the good of this. Enjoy this moment and this season. Thanks, you too. Ik hoor niks. Genoeg. Als het de kracht en wie KFC. Weet je waar wij ja? Genoeg. Als ik leeuw alles kan praten. Ik loop op dit door de stad, waar ik mijn eerste liefde had. Dat ik wil door. Even een kleine polonaise hier en dan komt hij. Jawel, kom op. Kom op. Nou, Leeuwen, voor de laatste keer dan gaan we nog even met het elftal naar buiten. Komt hij wel? Genoeg. Als ik loop, ja, door de straat. Genoeg. Als ik graag weer KFC. Genoeg. Als ik wil alles kan praten. Ik loop een beetje door de stad, waar ik mijn eerste liefde had. Dat is de stad waar ik kan wonen. Ik loop een beetje door de stad. Thijs Jansen, keeper. Ik ken jou ondertussen een paar seizoenen. Ik weet dat jij een hele rustige, degelijke man bent. Maar hoe is dat als je hier op dit podium staat? Ja, het is echt geweldig om dit mee te maken. Wat je ziet met de mensen doet, dan... Ja, echt geweldig. Ja. Maar wat doet dit met jou? Ja, gewoon ook... hij gaat ook los en je bent bereikt met z'n allen. En dat is ja, echt geweldig om te zien. Had jij in de gaten dat jullie dit zouden losmaken? Nou, eigenlijk niet helemaal. Je zoet als je bent, hoe we met de bus hierheen kwamen, dat mensen daar al allemaal stonden. En ja, wat je hier ziet is echt bizar. Het zijn er veel, hè? Ja, echt bizar wat het losmaakt in de stad. En ja, dat maakt je wel heel trots. Ja, hoe is het eigenlijk, omdat het is natuurlijk een week na die laatste wedstrijd, hoe heb je hier naartoe geleefd? Hoe hebben jullie als spelers hier naartoe geleefd? Ja, dit was wel een datum die in onze agenda allemaal stond. En ja, hier keek ik enorm naar uit. En ja, het heeft al onze verwachtingen overtroffen. Ja, want je maakt je voorstelling, maar dit overtreft alles. Ja, eigenlijk wel. Je hebt een paar foto's voorbij zien komen van, ik weet niet hoeveel jaar geleden, maar ja, om hier zelf te staan, dat is echt bizar. Hoe mooi is het om naar de Eredivisie te gaan? Want jij speelt al zoveel jaar in de keukenkampioen-divisie, maar je mag het nou gaan laten zien op het hoogste niveau. Ja, geweldig. Ik denk, dat is waar ik gewoon al die jaren voor voetbal, om het op het hoogste niveau te laten zien. En om dat hier te bereiken bij deze club, bij Cambuur, dan ja, echt geweldig. Hoe ziet een feestende Thijs Jansen er straks over een uur of over een uurtje of 2, 3 uit?
Ook nog wel rustig hoor. Ook nog wel degelijk. Maar gewoon, ik geniet heel erg. Je bent een stille genieter. Jazeker. Ga dat vooral doen. Komt goed, dankjewel. Is beter voor ons allebei. Oké, we gaan beginnen. Alle jongens en meiden, zijn er klaar voor? Chico's en chica's, handjes uit de zakken. We gaan een beetje herrie maken. DJ, gooi daar lekker een plaatje in, man. Nee, kom op. Aleka mova. Aleka mova. Jongens! Aleka mova. Jongens! Hij was er net ook alleen. Maar nu gaat hij iets langer door. Laat je horen, Joepie van Tuinen! Here we go! Waar zijn die handjes, mensen? Ja, zeker weten. Goed zo! Al heel wat jaren lang zijn we het veld zo verwend, mensen. Momenten voor succes, die hebben wij te lang gekend. Met z'n allen het hetje indringen wij een stuk of 2, 12 uur wacht. Zingt het hele stadion met ons mee, komt die mensen. Mijn hart is geel, mijn hart is blauw, van de club waar ik van hou. Er is er maar één die altijd scoort. Komt die mensen, man Cambuur, dat blijft altijd in mijn hart. Want de club, zoals zij, is er maar één. Cambuur worden. Hier van de weinigen die er in 2013 al bij vieren en nowhere is Mark Diemers. Hoe is dit, Mark? Ja, geweldig natuurlijk. Voor mij nog wel bijzonderder dan in 2013 natuurlijk. Waarom? Ja, toen had ik een wat andere rol dan ik nu heb natuurlijk. Nu ben je de aanvoerder van de club. Dus ja, dan heb je proberen dit jaar een boegbeeld te zijn vanuit de club. En dat is goed gelukt, denk ik. En ja, als je dan iedereen hier ziet staan, langs de weg ziet staan, ja, als Leeuwarden wordt het niet veel mooier, denk ik. Augustus 2024 tekenen een contract bij Cambuur. Uiteindelijk maar als grote doel naar de Eredivisie. Hoe binnen de Oranje Weekend West? Ja, heel speciaal. Kijk, het moment in Emmen is natuurlijk het meest speciaal. Ja, en daarna heb je eigenlijk een paar weken dat het een beetje weg hebt, zeg maar. En je merkt van afgelopen week, dan gaat het weer borrelen. Dan weet je dat dit eraan komt. Is er een soort oorsprutsen bijvoorbeeld? Ja, zeker. Heel veel berichten op social media. Maar ook in de stad word je er ook op aangesproken. Dus ja, dat blijft bijzonder. En dan merk je dat het weer begint te borrelen. Ja, en dan zie je dit. Zie je mensen langs de weg staan. Ja, geweldig natuurlijk. Ja, mooier dus dan iets wat toen ze trekje. Je had een hele mooie carrière onder andere bij Feyenoord spelen in het Boeteland. Had het ooit mooier West als dit? Weet je wat het is? Op dit soort momenten, dat besefte ik me net even toen ik in het publiek keek. En je gaat maar door in een soort van sneltrein je hele carrière. En als ik dan hier sta, dan besef ik eigenlijk pas hoe mooi het tot nu toe is geweest. Zo bijzonder en je bent nooit tevreden. Je wilt altijd maar meer en meer en meer. Ja, als ik dit zie dan, ja, wat wil ik nog meer? Ik bedoel, ik heb in Nederland bij een mooie club gespeeld, bij een topclub gespeeld. En bij mijn eigen club hier nu dit meegemaakt. Ja. Ik zou bijna zeggen dat je schoenen aan de wilgen kan hangen, maar dat ga ik niet doen. Maar kies je dan bewust van genietje of ben dan ik nou weer bezig, maar via terug? Nee, ik heb bewust vandaag dat even afgesloten. Voor mezelf ook. Nu is echt voor mij het moment van genieten. Vandaag is een hele speciale dag. En dus ik hoef niet over volgend jaar of het jaar erop of het jaar erop of het jaar erop na te denken. Daar heb ik ook geen zin in. Nee, en toch denk ik dat het wel mooi is dat het 10.000 man Roppe Markie moet verlengen.
Ja, uiteraard, maar ik wist natuurlijk ook dat de meeste mensen dat graag willen. Ik denk bijna iedereen. Ja, en een grote compliment kan je niet krijgen. Ja, en dat het een paar keer wordt gezongen, ja, dat geeft alleen maar een bevestiging voor wat ik al dacht. En dat zijn gewoon heel mooie dingen. Ja, ik moet het toch vragen, is er al nice? Nee, er is geen nieuws. En vandaag gaat er ook geen nieuws komen. Wellicht de komende dagen. Maar dat weet ik niet. Dus dat gaan we zien. Ik ga vandaag bewust genieten van hetgeen wat hier gebeurt. En dan zien we de komende weken. Gaat er wel uitsluitsel over komen welke kant op gaat. En dan heeft iedereen zijn antwoord. Ja, ik zeg die vriendin, ik zeg die band, ik zeg die ouders. Hoe mooi is het dat hier te gaan in mijn meidje? Heel bijzonder natuurlijk. Mijn vriendin heeft me altijd gesteund. Mijn hele carrière lang met haar geweest en nu nog steeds volle bak steun. Ja, en mijn kinderen die vinden dit geweldig. Dat zijn grote Cambuur-fans. Ik word elke ochtend met Cambuur-liedjes uit mijn bed gezongen. Dus ja, dat is natuurlijk geweldig. Ja, en mijn ouders hebben mijn hele carrière meegemaakt. Daar heb ik alles aan te danken. Dus ja, die mensen ben ik voor eeuwig dankbaar en daar hou ik super veel van. Dus dat die erbij zijn is heel mooi. Geniet ervan, Joert. Dankjewel. Jongens, ik hoor hem, hè. Lieve mensen, zij is de Grand Dame van het levenslied in Leeuwarden. Sander. Ze is een levende legende hier al voor vele jaren. We houden allemaal van haar. Laat je horen, Anneke Dame! Anneke! Ze werd trouw, maar ze hadden geen koning. En daar redt je geweldig de best. Maar op een dag te zuur maar wezen. Ze kochten een hartje, was wel niet groot. Maar ach, wat geeft het, ze waren gelukkig. En dan laat die hark met z'n allen! En hebben een moske. En wij gaan de singel. Keertje plotseling etje. Kijk nou jongens hoe dat nou weer komt. Ik zit in Padoren met een voet in het water. Dus zit een kat als een vis in de rook. Het water dat steeds snel in de meubels gedreven. De kaas op het drinken die was toen heel groot. Want keer van beiden kon ze zwemmen. Ze dreven de deur uit op het avondpoor. Ze trokken een schuit op vlucht naar de helling. Daar stopte hij heel vakkundig het lek. En Etje ging toen de meubels weer poetsen. Het punt van de club was zo blauw van de drek. Ze leed niet lang bij ons aan de singel. Toen kwam er een politie, zo een met een pet. Hij zei, je moet hier voet wezen. Je bent een stad met je boodschap besmet.
Ze hebben de schuit naar de potmarkt getrokken. Wij protesteerden, maar het kan ons gebied. Want weet je waarom? Het is Jan met de pet klaar. Die moeten ze hebben en de grote is niet. En we hebben gewoon stil. En wij gaan de zingen. En we hebben een anker. Die is origineel. Wij komen hier nog rust. Bij ons aan de zingen. Kom dan in ons volkskeer. Met rust allemaal. En we hebben een volkskeer. En wij gaan de zingen. We hebben een anker. Dit is ons ideaal. Ideaal! Hey! Bij ons aan de zingen. Kom dan in ons volkskeer. Met rust allemaal. Dames en heren, voor onze eigen Anneke Douma. Een groot applaus voor Anneke Douma! Ja. Heerlijk. We gaan nog even door met een feestje vieren hier. Waar zitten die jongens van Noord? Wat zeggen jullie ervan? Doen we nog een trekje uit mijn zak of niet? Doen we nog een trekje uit mijn zak? Gaan we knallen? Hakken! Leeuwarden! Leeuwarden! Tell you I'm sorry. Remco Balk, ja, geboren en getogen Zuidhorn, maar er werd net gezongen, Remco is een Leeuwarden. Dat is wel een mooie welkom eigenlijk, kun je niet krijgen, toch? Nee, dat was echt geweldig. Ja, dat supporters zo waarderen hoor je niet vaak. Dat is wel echt leuk. Ja, hoe is dit voor jou om dit allemaal zo mee te maken? Aan de ene kant heel leuk, aan de andere kant weet je ook dat het de laatste keer is. En dat is wel heel moeilijk. Maar ja, het was wel echt heel leuk. Ja, want speelt dat dan toch in je hoofd? Van, nou ja, je contract wordt niet verlengd, je gaat weg. Speelt dat op zo'n dag door je hoofd? Ja, 100%. Ik weet dat ik het ga missen. Mijn familie gaat het hier ook missen. Dus aan de ene kant heel leuk, aan de andere kant heel moeilijk inderdaad. Ja, wat was nou het mooiste moment tot nu toe vandaag? Nou, toch wel dat ze je naam zingen. Ja, dat is toch wel leuk. Je hebt bij Utrecht gespeeld, bij Groningen. Clubs met een grote fanatieke aanhang. Kun je dit er wel mee vergelijken? Ja, tot nu toe vind ik dit het leukste ooit. Ze zijn allemaal gek, geweldige supporters. Ook bij degradatie, altijd geweldig. En heb jij een idee hoe de rest van de avond er voor jullie uit gaat zien? Want ja, dit feestje is straks niet klaar, toch? Dat hoop ik niet. Nou ja, geen idee. Volgens mij gaan we nog naar Sofia's en daarna weet ik niet. En woensdag geloof ik nog richting Ibiza, toch? Met de spelersgroep. Ga ik niet mee. Ga je niet mee? Ga ik wel mee. Nee, ga ik wel mee. Ja, dat wordt ook alleen maar leuk. Ja, jij bent samen met Bram Marsman toch een beetje de nachtburgemeester van Leeuwarden. Daar kun je niet voor stek laten gaan op zo'n Ibiza-tripje, toch? Als wij er niet zijn, is er ook geen feest. Dus we moeten wel. Dus wij zijn eigenlijk verplicht. Ja, je gaat onder andere Henk de Jong ook een beetje wegwijs maken. Ja, die dat uitgaansleven daar. Die gaat zeker mee. Geniet ervan. En vooral ook van dit moment. En ik denk dat de fans in Leeuwarden, met hoe ze je bedankt hebben, wel hebben laten zien wat jij voor hun betekend hebt. Ja, en andersom ook hoor. Ik hou echt van de supporters hier, van eigenlijk alles hier. Dus ik ga dit wel missen.
Luister, ik denk dat het even tijd is voor de trainer. Trainer! Wat, sorry? We doen er eentje. Een plaatje? We doen er één, Henk. Hij is er alleen geduld? Ja, gaan we nog even een dansje doen? Doe er nog even een. Ricardo, kom er maar in. Daar staan ze, de mannen, in blauwe jurken. Maar straks vliegen de vonken op het veld in de skonken. Want die brokers van Cambuur, die hebben er wel je zin op. Van de spitsen tot de doelman, gaan ze er tegenaan. Reuzen weer opent het 1-1. Ze als laatste tegen Heerenveen. We kunnen er met z'n allen toch weer lekker voor. En daarom, dan zien we in Cambuur. SC Cambuur. Pas op, dan komen we aan. SC Cambuur. Want Cambuur, dat kennen we van. SC Cambuur. De Cambuur zitten vol vuur. Daarom zit het hele zonnetje voor zijn SC Cambuur. Hey, passen! Passen! Jongens, en dan is het nu echt zover. Lieve trainer, waar is onze trainer? Trainer, mensen allemaal, even een moment stilte. Voor ons boegbeeld, onze trainer. Laat horen, Henk de Jong! Dank jullie wel voor deze fantastische huldiging, maar het is ook een huldiging voor jezelf. Dit hebben we echt goed gedaan. Laten we één ding afspreken. Jullie zijn allemaal lieve jongens, weet ik wel. Denk erom, we zijn trots op ons stadje. Dus vanavond feest vieren en niet de boel afbreken. Denk erom. En lekker feest vieren met z'n allen. Het is klaar zo. Bedankt. Ik wil jullie nog bedanken vanuit de spelersgroep. Wat ik net al zei, jullie waren er uit- en thuiswedstrijden in weer en wind. En dit is wat onze club zo mooi maakt. Ga voorzichtig naar huis straks, wees lief voor elkaar en tot volgend seizoen. De huldiging van Cambuur zit er elk moment op. De aankondiging is die. Henk de Jong, hoe hard is het daar West? Schitterend. Vanaf vanmorgen betiet. Even met het hondje rennen en dan denken wat gaat er eigenlijk gebeuren. Ja, dit is echt geweldig. Hè? En we hebben gelukkig met waar gelukkig. Ik vond die reis hier heel mooi. Maar dit podium is ongelooflijk. Ongelooflijk. Het voelt me op dat Hastek een aantal keer in bewust bis naar achter stapt om alles even te oesjen, om te genieten, om het in niet op te nemen. Ja, ik ben bijna 62 hier. Het is voor mij de laatste keer. Hè? En ik hoop dat we de volgende keer inbloeien. Dan ben ik mooi achterop. Maar nou, ik zeg nou naar mij even terug, want dan geniet je echt van dit. Wat vind je nou het mooiste op zo'n meetje? Ah, dat alles mooi, trook van erin. Het ging eronder. Had de kern niet keurig. Dat vind ik mooi, daar geniet ik echt van. Wist ik nog ereburger van de gemeente Ljouwert worden. Een mooie bijkomstigheid, ik nog op zo'n dijk denk ik. Ja, dat is net normaal. Dat had ik dan het eerste tijd van Honnenberg. Dan ben ik gewoon als jonge drachten dat ereburger van Ljouwert worden. Ik denk dat ik altijd mijn best dien voor Ljouwert en nog steeds. Dus ik ben er echt heel trots op, heel trots. Dit is een moment, was toch iets wat toen ze tredje en ik mij maken hast. Vergelijk het dus maar ook hoor.
Ja, toen kwam het in één keer uit niks. En nu is het echt een opluchting voor mij dat we dit hier hadden. Toen was ik aan het begin van mijn trainerscarrière in betaalde voetbal. En nu eindigt het zo. Dat was juist zo mooi. Echt mooi. Ja, het eindigt voor mij als haattrainer. Zijn hele club zit me op de nekken. Kist je dan van geniertje? Ja, dat ben ik al een tijdje kwijt. Sinds wij promoveerd zijn is dit al je van mijn nekken vallen. En ik ben zo blij voor onze club dat dit gebeurd is. En dat heb ik nodig met naar het stadion. En mijn werkgelegenheid en alles. Ja, dat is gewoon mijn club. Het emotioneert hij. Ja, maar ik moet ophouden. Dat komt door de leeftijd. Wat mij ik toch, Henk? Ik bedoel, dit is toch bijzonder? Ja, net normaal voor mij, maatje. Net normaal. Maar dit is mooi dat je hiermee afsluit met je. Je als selectie sluit op Ibiza. En ja, in tegenstelling naar de Oranje dook je dit keer wel mij. Ja, ik ben geen hoofdtrainer meer. Ik ben gewoon een assistentie. Dan maak ik alles, net een assistentie, bedoel ik in de goede wij. Hè. Ik ben gewoon collega-assistent. En dan maak ik lekker een drankje nemen. Dat ga ik altijd voorhouden. Als trainer, hoofdtrainer, mag je nooit zien dat je te volle drinken. Ga ik altijd voorhouden. Geen domme dingen doen. Nou, en nu kan ik lekker een biertje drinken. Hoe zult deze Joende verder uitzien? Ja, we zijn al lang klaar. Ik denk dat dit is het allerspeciaalste met de supporters. En nu geven we met de familie wat eten en drinken. Want ik ben er net stoppen met drinken. Ik ga nu lekker terug. Het podium nog maar even op, want dit wordt net zo lang met Leeuw. Geniet ervan, Henk, en dank u wel. Oh. Dit is mij bovenop zitten. Ja, de zie je er bovenop. De blikjes die binnen over het podium. Essa bist ek op zijn huldiging. Dwan de krijgt dus dat mijn Buma omgeven met de supporters even afspreken moest. Bist ik een beetje dwan om het in goede baan te leren. Ik had vroeger op school op het zie als ik handbal had, dat is schilder. Je moest de bekertjes vangen. Ja, ik weet geen probleem. Het weer nog netjes, hè. Daarom kan ik er maar die dikke kop voorstellen. Maar Buma is gewoon... Zo, om supporter te wijzen van Cambuur is moeilijk. Maar om burgemeester van jou te wijzen, krijg ze moeilijk, hè. En dan viert je vaak de goede dingen. Geniet ervan, Henk, Joert. En neem het goed in die op. Dankjewel, jongen. Dit week is de laatste keer. Best van jou, hè. Denk ik net. Nee. Lieve jongen. Wat zag je deze uitsturing van Omroep Friesland live vanuit Ljouwert, live van het Ordehuis te Tjerkhof voor de huldiging. Het feest dat viert waard vanwege de promotie van Cambuur. Ze zong het je rol. Wat is het toch fijn om voor Cambuur te zijn, want volgend jaar, en dan doe ik de nette versie, gaan we weer Heerenveen op en neer. Want ja, die Frieske derby, die zorgen we vanzelfs takomend seizoen ek weer waarom in de Eredivisie. Het feestje hier in de stad zit er nou op. De spelers en haar familie die gaan verder ergens hoors in de stad. Ik denk net dat het heel betierd kleer is. En dan later deze week vertrekken ze meestal naar Ibiza om daar het seizoen het hier te sluiten. Want Safia dus deze extra uitsturing. Dank voor het zien. Alles is waarom te vinden op uw website omroepfriesland.nl in de Omroep app. En vergeet morgen echt net naar de sportcast te zien. Want die man die microfoon joert net aan woer, die hield die daar voor ons die Kian Visser. Hij is morgen te gast in de sportcast. Ik dat weer bij Omroep Friesland. Dank voor het zien en graag tot de volgende keer.